is een fantastische dag. We hebben 5 projecten gezien die allemaal behoren tot de belangrijkste interieurprojecten van Nederland van dit jaar. En we zijn begonnen vanmorgen bij het kunstcentrum aan de Looijersgracht in Amsterdam, waar mevrouw Snijders een inleiding gaf en vertelde waarom het is zoals het is en hoe het ontstaan is. En Noriko Kira ons heeft rondgeleid om te vertellen hoe ze dat gemaakt heeft. Het is een oude bierbrouwerij met een ijskelder. Het ijs kwam natuurlijk uit het IJsselmeer, uitgezaagd zoals dat was een eeuw geleden. En het gebouw is nu een kunstcentrum. Het kunstcentrum is buitengewoon zorgvuldig en secuur vormgegeven. Het heeft ook de ambitie om een belangrijk nationaal en internationaal kunstcentrum te worden, waarin een aantal functies in aparte dozen, kubussen, in de ruimte hun plek kunnen vinden. Het gebouw is prachtig gedetailleerd. En ook heel belangrijk in de zin van dat er een echt hergebruikt pand is dat bepaalde sporen vertoont van het gebruik van vroeger, die heel serieus en precies zijn behouden en in een mooie verhouding staan tot al datgene wat er nu opnieuw is vormgegeven. Het gebouw was nog niet echt in gebruik. Dus we zagen het in zijn, laat ik maar zeggen, pure, voltooide architectonische staat. En we waren er buitengewoon van onder de indruk. Het is een complex dat zeer de moeite waard is om te bezoeken, te begrijpen. Heel erg precies te letten op de detaillering zoals die gemaakt is door Marco Kira. In onze ogen een prachtig project.